Na 7 minuten ontstaat de eerste kans voor Sparta. De voorzet van de linkerkant kan net goed verdedigen worden door David Sambisa. Hij liet Lars Veldwijk farm komen en uiteindelijk wordt het 1-0 voor Sparta. In de behelling zeggen we dat het net Veldwijk is die de goal maakt, maar dat David Sambisa, de verdediger van Cambuur, de bal het laatste tikje jouwt. Cambuur krijgt dan voortendaallijks een goede kans op de liekmakker. De voorzet komt bij Nigel Roberta, die had 10 minuten helien. Maar de redding is van keeper Tim Koremans van Sparta. Het wie is de enige grote kans van Cambuur deze wedstrijd. Voor de rest weer het inrichtingsverkeer, zoals hier met Lars Veldwijk. Maar de redding is van Xavier Maus, keeper van Cambuur. Even later moet hij opnieuw in actie komen. De verdediging van de Leeuwen is hier te sliepen. En Lars Veldwijk liek het op wij naar de 2-0. Maar opnieuw is Maus daar om de goal te voorkomen. Voor het skoft krijgt Sparta dan nog een goede kans op de 2-0. Kevin Schindler is hier viesten te let. Maar de overtreding op Alhaft. En skiertjochter Richard Martens kineert zoals de bal op een stip lezen. Een hele domme overtreding van Schindler. En Lars Veldwijk, hij mij onlezen voor de 2-0. En dat docht goed. Maus zit nog wel in de goede hoek. Maar Veldwijk maakt het er voor het skoft 2-0 van. In de eindfase liep het Sparta dan op wij naar een hele grote overwinning. Het is Veldwijk eerst met de kans, die het nog mis. Maar even later wordt het dan toch 3-0. De flater is op een ei van Schindler en Mohamed Rai profiteert daarvan. Hij maakt het een kwartier voor Tiert 3-0. Doordat Schindler hier viesten te lang wacht. Rai maakt het dus de eindstand op 3-0. In het begin kregen we een paar kansen. Maar na de 1-0 dan vrij snel zakken we echt door de ondergrens. Natuurlijk wordt het vervelend en dan vind ik het eigenlijk nog voorzichtig uitdruk. Want ik vind dit is wat je liever niet hebt en wat je niet wilt. Dus, maar goed, we wisten het wel. Alleen we krijgen helaas nu ook deksel op een neus dat er nog heel veel werk te verzetten is voor deze ploeg en deze groep. We hebben gewoon slecht gespeeld. Er zat veel te weinig energie in. Het tempo was veel te laag. Dus ja, dat hebben we echt over onszelf afgeroepen. En dan nog domme fouten waardoor de 2-0 en de 3-0 vallen. Ja, ik kan daar met mijn pet niet bij.